Als komt Sinterklaas en dan met Sinterklaas die door de optocht van in Heijem. En dan komt Sinterklaas op het hinder. En ik liet zijn Nora die gaat erachteraan. Kom. Kom maar. Kom. Nou, ik heb zelf gekocht weer traaien en hij is nu haast 22. En die liet zeker voor hierbij kocht. Want Tjolk is op leeftijd. En die kinderen hebben wat moeite met orenhinders. Er zijn alweer soort vakmedisch en er staat wat alleen in het loon. Dat moet altijd maar net. Dus ik heb er een Shetlander bij gekocht, Nora. Nou, dit ben van die rustige putjes hier, dus ik krijg wat vorm. Ja, vindt hij dit leuk? Ja, dit vindt hij leuk. Van de morgen, toen ik hem eruit haalde uit de stal, dus dan kom ik op een tijd bij hem. Dat ik, nou, zo'n tijd ben ik ooit nooit bij hem. En dan kan ze dan al zien, dan komt het front erop en dan komt de hol omheen. Ik zeg van, en wat over jou, wat zullen we doen? Weet Ja, dat gaat het terug? Ja. Ja, ja. Even een oefening? Ja. Doe je dit vaker? Nee, dat was net zo vaak. Maar dit is wel een leuke denkje, want het is nou wat hinder. Hij is al haast 22. En dit ben ik van de liefste denkjes, ja. Want het is echt mijn rieden. Echt mijn trainer, dat kind nou is dat meer. Ah, beestje toch. Oh, de cadeautjes vallen erop. Ja. Ja, kom maar. Hou. Hou. Ik wil er even wat mij op, want het zit net sterker nog. Hou. Hou. Hij zit nu vol artrose. En hij zag het wat door de knippels. Maar hij kan je dingetjes al je speciaal vol krijgen er nou. Dus nou zulke dingetjes Sinterklaas optocht, dat ik kijk wat voor hem nou nog. Is dat? Dat gunst me echt. Dit gun ik hem echt, ja. Kom maar rustig. Ja. Ja, ja. Oh, dat kan samen. Ja, kom her. Rustig. Rustig. Hinder dan bloedsteen. Ik hou het. Je bent wat te laat, jongens. Ja, dat is het. Sinterklaas komt er al aan. Goedemorgen. Hallo. Hallo. Te laat, Thomas. Ja, altijd. Ja. Nou, zullen we ook zo snel eens uit gaan zwaaien met z'n allen? Dan kan die even gaan rusten. Nou, ja, gewoon zo snel. Ja, gewoon. Ja. Kom goed, hè? Gewoon hartstikke best. En maar zo, ja, ik vind het mooie waar erbij en de mooie hinders erbij. Gewoon beter. Ja, wees was het maar beest. Dat is, je kunt het safelen in kwiet. Nou, dat het thuis net lekker gaat, maar als ziekte, of weet ik het wat. Dan zal ik even naar de beesten daar. En dan kan een keer een hele drukke baan. Nou, en als dan heel druk op het dik was, ik ben als chauffeur, en als dan heel druk op het dik was en collega's die opmerkingen geplaatst hebben voor niet jongens aan de hinden zijn, dan doe je dingen even bij de beesten. En dan ben ik weer kwijt. Kom thuis en dan even douchen en dan wint en dan ben ik weer kwijt. Ja. Hinders voor jullie jongen, hè? Ja, ik weet het, die beesten die luisteren die altijd. Ja, en weest ben ik altijd enthousiast. Hè? Meesken die, ja, ik heb meer maar beesten dan een meest gezeten. Ja. Het is maar goed als kleber is dat Zwarte Piet. Ja, maar dat is nou al je.